Kijkers van RTV IJsselmond. We staan op de Oude Straat bij de stand van de koffiecorner van de PvdA. En naast mij staat Hans Spekman. En ik ga een paar vragen stellen die belangrijk zijn voor de kiezers, denken wij. Meneer Spekman, het eigen risico verlagen of naar nul? Wat denkt u? Wij vinden naar nul. En we hebben ooit natuurlijk bijgedragen aan ook het ontstaan van dat eigen risico, dat het werd ingevoerd. Ja. Maar uiteindelijk zie ik nu toch dat te veel mensen gewoon niet naar een huisarts gaan, zich uiteindelijk niet melden omdat ze bang zijn voor het vervolg dat leidt tot eigen risico. Huisartsen krijg je nog ineens eigen risico. Maar ja, daarna kom je dat wel als je ineens medicijnen moet halen of bloed moet laten prikken. En wij willen niet dat mensen zeg maar zorg mijden omdat ze bang zijn om het eigen risico te bepalen. Over defensieuitgaven. Je hebt Trump gehoord en over de NAVO-bijdrage van Europa, van Nederland met name. En moet dat verhoogd worden? Nou ja, wat Trump zegt maakt me eerlijk gezegd niet zo uit. Wat me wel uitmaakt is dat we zien dat de wereld onveiliger is geworden. Ja. En als de wereld onveiliger is geworden, dan zal je wat meer geld bij Defensie ook moeten doen. Ja. Omdat je dan wel de mensen die voor ons dat moeilijke en gevaarlijke werk doen, moeten uitrusten met het goede materieel en voldoende manschappen moet hebben. Dus daar moet geld bij. We doen het niet zo ruig als sommige politieke partijen die er wel heel veel bij doen. Ja. Maar we doen wel geld bij Defensie, dat vinden we belangrijk. De veiligheid staat wel op het spel voor ons land ook. En ja, dan heeft er ook mee te maken de beperking van de vluchtelingenstroom. Er zijn partijen die zeggen van stop, beperking of helemaal niet. Nou ja, voor mensen die echt vluchten voor oorlog en geweld, vind ik dat we welkom moeten blijven heten. Maar er zitten heel veel mensen bij die gewoon economisch vluchten. Ja, dat kan niet. Dus die mensen, ja, die kunnen we hier geen welkom heten. Hoezeer ik ook soms mensen wel begrijp, dat zij natuurlijk voor een goede eigen toekomst gaan. Maar wij kunnen niet onbeperkt dat aan. Maar voor mensen die echt vluchten voor oorlog en geweld moeten we welkom heten. Anders nog is dat we veel meer moeten doen aan de oplossen van conflicten. Omdat er wereldwijd gewoon heel veel brandhaarden zijn. En daar willen wij internationaal aan bijdragen om die brandhaarden te verminderen. Ja. En de opvang in de regio? Zeker, maar er is in de praktijk is er natuurlijk al heel veel regionale opvang. Maar wat je ziet is dat mensen daar wel een perspectief moeten hebben. Daarvoor is toch, met alle moeilijkheden die er ook zijn, aan die afspraken met Turkije voor de opvang daar, zijn wel belangrijke afspraken. Omdat anders verdrinken al die mensen op de Middellandse Zee. Dat vond ik echt onmenselijk. Mensenhandelaren waren de lachende derde. Dus ik vind het belangrijk om dat soort afspraken te maken. Maar dan ook wel in kampen waar die kinderen gewoon naar school kunnen gaan, in plaats van dat ze al vanaf hun tiende moeten gaan werken. Ja, heer Buma wil de dienstplicht voor jongeren weer invoeren. Dat is een groot punt voor het CDA. Hoe denkt de PvdA erover? Hij doet dat omdat hij vindt dat jongeren zich veelal weer meer moeten bezighouden met de samenleving. En ik zie juist dat de jongste generatie zit vol met idealen. Vanaf hun tiende, twaalfde, ik hoor heel veel kinderen bezig met de toekomst van de aarde, het samenleven. Dus ik vind dat een beetje bevoogdend dat hij denkt dat het daarvoor moet om weer discipline te leren bij jongeren. Dat is geen losgeslagen bende. Dus ik heb heel veel vertrouwen juist in de jeugd. Dus daar is de militaire dienstplicht is volstrekt door nodig. Dan Thierry Baudet. Referenda, een belangrijk punt voor Thierry Baudet. Bindend of niet? Nou, Thierry Baudet is wel een bijzondere man, omdat hij ook zegt dat eigenlijk ambtenaren en mensen met een uitkering niet zouden mogen stemmen, omdat zij geen belasting betalen. Nou, één, klopt het niet. En B, is dat ook schandalig. Dus hij heeft gewoon een heimelijk verlangen om wel democratie te hebben, maar dan democratie voor alleen maar de elite van dit land. Ja. En de sociaaldemocratie is groot geworden juist door ook het gevecht voor het algemeen kiesrecht voor iedereen. Onbeperkt. Dus daar zijn wij voor. Referenda, daar zijn voor- en nadelen van. Ja. Daar ben ik zeker niet uitgesproken zo voor als Thierry Baudet. Oké. Dan een ander punt. Anoniem solliciteren. Er is discriminatie. Anoniem solliciteren is een instrument. Denkt u dat het werkt?
Nou ja, kijk, discriminatie is een van de grootste ontwrichtende dingen die op een gegeven moment dit moment gebeurt in de Nederlandse samenleving. Dus er zijn heel veel mensen die voelen zich uitgekotst omdat ze iedere keer geen kans krijgen. Dus wij zijn ervoor om toch anoniem solliciteren te gaan doen. Ja. Omdat je ziet dat we nog geen betere methode hebben om mensen kansen te bieden die alles in hun mars hebben, maar simpelweg omdat ze een andere achternaam hebben die kans niet automatisch krijgen. En daar moeten we voor zorgen met elkaar. Iedereen gelijke kansen is wel een van de basisidealen van de Partij van de Arbeid. Ja, oké, okay, duidelijk. Dan de pensioenleeftijd, de AOW-leeftijd. Kool, 50 plus, na 65, zegt hij. PvdA, wat denkt de PvdA? Nou ja, toen het werd ingevoerd ooit door Drees, ja, van ons, van de Partij van de Arbeid, toen werden we gemiddeld 67. Dus mijn opa, die kreeg nog wel zijn pensioentje, zijn AOW'tje. En die heeft er nog 2 jaar van geprofiteerd, toen overleed hij. Maar nu worden we gemiddeld ongeveer in de 80. Ja. Dus je kan niet zeggen dat je met z'n allen ineens weer terug gaat naar 65. Wat ik wel vind, is dat we te snel, te gemakkelijk hebben gezegd, iedereen moet dat maar kunnen tot zijn 67ste doorwerken. En daarom voeren wij eigenlijk als enige partij een flexibele AOW in, zodat mensen, iedereen, kan kiezen, ik stop toch op mijn 65ste. Dan kost dat wat, maar dan kost het voor mensen die een bescheiden inkomen altijd hebben gehad veel minder, omdat we die een grote korting geven, plus de AOW extra verhogen. En dat is toch een belangrijk bestanddeel van je pensioen. Ja, ja, ja. Nog een punt, ook belangrijk voor de mensen. De fiscus ten aanzien van het gebruik van de auto of per gereden kilometer. Ja, GroenLinks wil het toch wel heel erg sterk belasten. Wat vindt de PvdA? Nou, de voorstellen van GroenLinks vind ik echt te ruig. Ik vind het belangrijk dat we de planeet doorgeven aan de volgende generatie. Alleen ik wil wel graag dat we dat met z'n allen meemaken en dat het niet alleen weer voor één groepje is. Ja, ja. En als je dat wil, dan is het belangrijk dat je wel wat gaat doen aan het autoverkeer. Ja. Maar dat je het wel op zo'n manier doet dat iedereen daar nog wel van, dat iedereen dat wel meemaakt. Sommige mensen hebben geen keus, die zijn forens. Ja, ja. En die moeten met de auto, omdat openbaar vervoer voor die mensen geen alternatief is. Ja. Dus ik vind dat je stappen moet maken, alleen niet zo ruig als GroenLinks. Daar zouden wij niet voor kiezen. Ja, waar kiezen we PvdA dan wel? Wij kiezen wel voor een vorm van rekeningrijden. Ja. Maar niet met dat spitsheffing erbij, die echt enorm prijs betekent voor mensen die mensen over het algemeen niet kunnen bekostigen. Ja. Oké, okay. Ander punt is de hypotheekrenteaftrek. Daar wordt heel veel over gediscussieerd, al jaren eigenlijk. Zeker. Al jaren. En de hypotheekrenteaftrek, ja, hoe zit u erin als PvdA? Nou ja, wij hebben juist met wonen gezegd dat onze nadruk moet nu gaan liggen bij betaalbare sociale huisvesting. Want die staat onder druk. Ook hier in dit soort gemeentes, er wordt toch eerder duur gebouwd dan goedkoop gebouwd. En als jij hier opgroeit en je wil hier blijven wonen, moet je een woning hebben waar je wat je kan betalen. Dus meer sociale huisvesting. De hypotheek hebben we van gezegd, de bouw is eindelijk weer op gang. Begint weer te lopen, de economie begint weer te draaien, daar is die bouw belangrijk voor. Dus als je weer een grote verandering doet extra met hypotheekrente, dan loopt het plat. Dit kabinet heeft al wat gedaan aan hypotheekrenteaftrek, zodat de mensen die het allerrijkst zijn minder kunnen aftrekken van de belastingen. Ja. Dat vind ik heel belangrijk dat we daarmee doorgaan. Maar nieuwe grote veranderingen die weer nieuwe onrust tot stand brengen, zou ik niet zo voor zijn. Laten we nou vooral ons bezighouden met sociale huisvesting. Ja, ja, goed, duidelijk. Uitkeringen. Ja. Welvaart vast of niet? Ja, bij ons gaat het met wij koppelen het aan de lonen. Ja. En wij verhogen ook nog eens de AOW. Dat doen we bewust, omdat we vinden nu er weer ruimte is, na die hele moeilijke tijd die we gehad hebben, dat mensen die de pech hebben dat ze naast de kant staan, wel moeten meeprofiteren. Dus ik ben ook wel erg geschrokken, dat is misschien ook wel tekenend wat voor partij de VVD is, dat ze zelfs vakantiegeld van de uitkering afhalen. Ja, wat betekent dat, vraag ik me dan af, van kinderen die in gezinnen geboren worden waar die uitkeringsafhankelijk zijn, mogen die dan nooit meer op een uitje? Ja, dat vind ik een vreselijke wereld. Dus wij zijn ervoor om juist mensen te ontzien die toch al pech hebben in het leven en daar ook wat extra's voor te doen. Ja, duidelijk. Laatste vraag. Wiet. We hebben in Kampen 1 wietshop, 1 koffieshop. Voorstel is in de Tweede Kamer wiet legaal. Wat denkt de PvdA? Wij zijn voor het regulieren. Ik realiseer me heel goed dat sommige mensen ook bang zijn van die drugs. Het is ook, ik moedig het niet aan dat mensen het gebruiken. Ja. Maar het zit nu zo in het criminele circuit. Dat maakt het veel gevaarlijker. Dat zorgt er ook voor dat jongeren, als je het in het criminele circuit stopt, misschien eerder overgaan naar harddrugs. Dus ik ben ervoor dat het legaal is. Omdat het leidt tot minder criminaliteit en meer controle van de overheid voor zoiets belangrijks. Heel hartelijk dank voor het gesprek.
Graag gedaan. En veel succes. Dankjewel. In de campagne. Ja, dankjewel. VVD, dan kun je ook de helft van de tijd minimaal bij hun moeten komen staan. Ja, anders vinden ze het verdacht worden. Ja, dat vinden ze verdacht worden. Ja. Van de lokale partij, dus hij is zwever. Hij is zwever.